Schotland, land van doedelzakmuziek, glooiend landschap, tradities en kastelen, maar vooral whisky. Ik sta hier op een brug over de River Spey, die stroomt door het hart van de Schotse whisky-industrie, Speyside. Er zijn vele soorten Scots single malt whisky, maar ze hebben allemaal dezelfde drie natuurlijke ingrediënten gemeen. Water, gist en gerst. Maar hoe wordt Scots single malt whisky nu eigenlijk gemaakt? Dat gaan we nu zien.